Zoals jullie hebben kunnen zien hebben we net een hele mooie dobberreeks gelanceerd bij Matrix. Een reeks met 11 verschillende soorten dobbers, waarvan er toch wel enkel op elkaar lijken. En vandaag ga ik jullie meer info geven over welke dobber te gebruiken in welke situaties en welke dobbers ik momenteel zelf het liefste gebruik. De dobberreeks bij Matrix bestaat uit 11 soorten dobbers, die een beetje zijn opgebouwd ten eerste voor cello-visserij en de normale grondvisserij. Maar anderzijds ook van de visserij voor lichte visserij, witvisvisserij, kleine karpertjes, tot de sterkste dobbers voor de zwaardere visserij. En ik ga jullie nu een beetje uitleg geven. Ik ga eerst beginnen met deze 5, want dit zijn de 5 die ik momenteel voor de zomervisserij zelf het meeste gebruik. Ik ga beginnen met het kleinste linkste dobbertje. Het is een dobbertje voor de shallow visserij. Ik heb hier gekozen voor de carp shallow, omdat de visserij die ik doe meestal half water toch met pellets is, waardoor het aas zwaarder is. En dit dobbertje leent zich eigenlijk net iets beter met de dikkere antenne, om toch die zwaardere pellet nog boven water te kunnen houden. We hebben nu natuurlijk nog binnen de serie nog 2 andere soorten dobbertjes voor half water. Eigenlijk eentje dat bijna net dezelfde is als deze, maar de F1 versie, dus met een net iets dunnere antenne, die ideaal is voor eventueel met maden bijvoorbeeld half water te vissen. En we hebben natuurlijk ook nog een diebertje. Een diebertje dat ook kan gebruikt worden om eventueel heel korte slag onder de top goed te kunnen kletsen. Maakt goed veel geluid. Dus 3 dobbertjes voor de halfwatervisserij. Dan heb ik eigenlijk de 3 slims bij mij. In totaal hebben we er eigenlijk een stuk of 7 verschillende. En hoe zijn die nu eigenlijk opgebouwd? Ten eerste hebben we 2 finessen. Finesse wil eigenlijk zeggen het fijnere werk. En daar hebben we een dunne carbon en één met een stalen onderantenne. De bovenantenne van de finesse die zijn eigenlijk 1,5 mm, wat eigenlijk de dunste diameter is van antenne binnen de serie. Dus die zich leent eigenlijk om te vissen met madenkasters, wormpjes, brazenvisserij eventueel zelfs. En eventueel op de wintervisserij, op de eveens en de kerpers. Ik heb hier bij mij de 2 met de carbon onderantenne, namelijk de Stubby Slim en de Slim Carbon. Deze antenne is 1,8 mm, dus net iets dikker dan bij de finesse serie. Wat hem ook heel zichtbaar maakt, bijvoorbeeld op lengtes van 11, 13 en zelfs tot 16 meter. Dus een dobbertje dat je heel goed ziet staan. En zich leent eigenlijk voor alle soorten aas, dus zowel van madenkasters tot een maïs of een macaroni, gaat deze dobber heel stabiel in het water blijven staan. Wat is nu het grote verschil tussen de Stubby Slim en de Slim Carbon? Zoals jullie kunnen zien, duidelijk, de lengte is de Stubby Slim eigenlijk een kortere versie van de Slim Carbon. Dus de bovenantenne is net iets korter dan bij de Slim Carbon en de onderantenne is toch denk ik een goede 3 centimeter korter. Het grootste verschil tussen de twee voor mijzelf is dat ik op heel ondiep water meer keuze doe voor de Stubby Slim en op een dieper water, waar er dan toch wel meer wind en zo staat, voor de Slim Carbon kies, omdat die veel stabieler in het water staat dan natuurlijk de kortere dobber. Dan heb ik nog 2 laatste dobbertjes bij mij, waar jullie kunnen zien waar wat de bovenantenne toch net iets dikker is dan bij de vorige. Ik ga beginnen met de Mudline. Dat is eigenlijk een dobbertje dat ik persoonlijk het meeste gebruik voor in de margin, of tot 3, 4 delen voor mij. En meestal met aas zoals maïs, wormen, macaroni, eigenlijk aas dat net iets zwaarder is. En toch ook meestal op de visserij op de iets grotere karpers is. Waardoor het dobbeltje heel stabiel in het water blijft staan. Een hele mooie antenne die het aas kan dragen en die ook heel stabiel blijft staan. En eigenlijk een heel goede beetindicatie geeft. Dus voor mij een ideaal dobbertje om die marginvisserij, die korte visserij toch, dat we hier in België heel veel hebben, te kunnen beoefenen. En dan heb ik eigenlijk nog de Power Margin. Deze is eigenlijk de Margin Power, om het zo te zeggen. Dit is de kortere versie. We hebben ook de langere versie van deze. Zoals jullie hier kunnen zien is het een fiber onderantenne, een heel stevige fiber onderantenne, plus een antenne die 2,5 mm bovenaan is. Dus zich ook leent voor met heel zwaar aas te vissen. En ook wel, wat ik ondervonden heb, is in de wind met die antenne heel goed stabiel blijft staan. Dus ook ideaal om met zwaar aas op die grote karpers te vissen. En ook heel belangrijk, het oogje hier is een heel sterk hybride oog dat over de antenne komt. Dus ook een oogje dat die dikke kabels dat we gebruiken voor de karpervisserij zeker aan kunnen. Zo, bij deze hebben jullie al meer info gekregen over mijn favoriete dobbers uit de reeks.
De reeks bestaat van 0,2 tot 0,75 afhankelijk van welke soort dobber. Maar in de beschrijving kunnen jullie verder checken welke dobber, welke gewichten en welke er allemaal beschikbaar zijn. Veel succes ermee!